Uit namen van de familie maak je meer vanmiddag welkom heten op het aaskier van Sjerp Biersma. Binnen 20 juni 1937 en verstoon Aroenes Nijnemoon betiid op 14 december op de leeftijd van 88 jaar. Het is goed om hier bij elkaar te wezen en zijn bibben te bedenken, mooi woorden en muziek en uit te spreken wat hij voor els beschutten had. Merel en Timo zullen nou eerst een keers ontstekken voor haar waken en Sonja zal daarna een keers ontstekken als aandenken aan Reiner.
88 jaren lang vulde jij het leven met klank en kleur. Met het geritsel van verrekijkers, het klikken van een camera die het moment bevroor. Je draaide aan de knoppen van de versterker, zocht naar de perfecte toon. Zoals je in het leven zocht naar schoonheid in het kleine, het mooie in het gewone. In elk vogellied zag jij een symfonie. In elke melodie vond je de vreugde. Door de lens van de camera leerde je ons om echt te kijken. Als liefdevolle echtgenoot was je trouw. Als vader een harde werker. Als pake een vrolijke haven, geliefd door 3 generaties. Nu klinkt de stilte waar jouw stem was. Maar in onze herinneringen speelde muziek door. Vliegende vogels die jij zag en leefden de modellen en foto's die jij maakte. Je eigenheid, je vrolijkheid, je toewijding. Ze rusten nu in ons, zoals jij rust na een lang leven vol en mooi geleefd. 88 jaar vol liefde, 88 jaar vol passie. Dank je voor alles. We zullen je missen. Daar zit ik dus ik altijd te gaan.
Beste mensen, ik ben al 40 jaar uit Friesland waai, dus mijn Fries is net meer wat het West heeft. En dan ben ik een aantal mensen die het net meer verstaan kennen, die uit Holland komen. Dus we hebben een paar kopieën in het Nederlands, groot lettertype. Dus als ik mijn bril net bij hem heb, dan kan je met ik lezen. En als mijn Fries een beetje een Amsterdamse accent heeft, dan moet je het maar verjan. Joet stenen we hier om afscheid te nemen van ons huid. Elke nieuw kon maar Sepp of Seppi. Wilt zijn naam scherp weer, maar ze nemen er net in hem. Hij is in de leeftijd van 88 jaar verstaan. In het bijwezen van uw treien. Zijn vrouw Antje, zijn dochter Sonja en voor mij Sibren, zijn zoon. Ooit weer de jongste van 2 benen. Zijn oudere zuster Joke is een Perilien verstaan. De laatste maanden en jaren staan bij ons huid in het teken van ziekte. In 2023 waar na jarenlang een uitzaaiing van zijn niertumor. Stadig gewoon hier achteruit. Hij weer vaak wurg en op het laatst hier pine en koer hij steeds minder goed rennen. Hij werd verward en heel onrustig. Het weer voor hem net makkelijk, maar ik voor zijn mem wie het ook heel zwier. Hij kwam uit een echte arme familie. Zijn huid, Reinde Wiersma, mijn paken, kwam terug zijn trouwen met Renske Hogenhuis in Arem te lonen. Hij zette daar een wijnmakerij op. Rochtsjenoer de smidse van de familie Hogenhuis. Later begon Paken de arme radiotjenst, waar klanten via een kabelnet en een luidsprekkersysteem naar een paar radiozenders luisteren konden. Het verhaal gaat het Paken Reinder de zwieren pjelm voor de bekabeling zelfs op de fiets naar het plak bracht, op haar schouders. Later iepen de Paken winkel met radio's en televisies, wasmachines, koelkasten, centrifuges en alle horen huishoudelijke apparaten. Hij zijn eigen beroepsmatig levenspaad begon in Bolzert, werd er op de fiets naar de ambachtskwallen ging. Daar kwam zijn grote leefdertje, uw mem, Antje. Hij wie zoontje en zij wie 15. Het wie van zijn kant leefde op het eerste gezicht. Maar mem zegt het wat minder gauw en had de verkering zelfs nog een keer uitmaken. Uiteindelijk dacht uw mem dat hij toch zo'n goede man wie en de verkering werd weer oppakt. In mei 1962 ben ze getrouwd en kwamen ze eerst te wenjen op het slipkamerke bij zijn ouden, mijn paak en beppe. Net lang daarna kregen ze haar eerste huis onder Squalsingel. Het jaar daarna werden haar eerste zoon binnen, Reinder. En daarna volgen nog 2 binnen, mijn zus Sonja en ik. Ooit werkte eerst als reparatieman voor wasmachines en later ik in een reparatie van elektronica in Ljouwert. In 1968 namen de winkel in Aremoer van zijn huid, die winkel met huishoudelijke apparaten. Maar zijn het ging uit naar radio's, naar geluid. Hij wie een huddewerker. Hij werkte voor Mandy om te mooi sneeuwen en wie vaak ik jongens nog aan het werk, bij het installeren van apparatuur. Maar hij leefde voor muziek en hij was creatief en ook zo handig. Rond zijn 16e speelde de skoft in het bandje de Arumbas. Hij heeft zelfs accordeon leerd. Te jaren moest zijn maten Douwe Zwart op gitaar en Klaas Kiltkamp, ik op gitaar, streunen ze feesten en partijen aan. Hij speelde ik nog moelenharmonica, dat hij hem kreeg zien op het filmpje. Dat wist ik net eens, dus toen ik dat 3 maanden of 4 maanden geleden die, toen werd ik helemaal verbjusteren. Zijn muziekleefde is nooit voortgegaan
En in 1976 begon een winkel in hi-fi apparatuur aan de Simon Stijlstraat in Haas. Daar specialiseerde hij zich in tuners, versterkers, luidsprekers en alles wat nodig was om muziek van de beste kwaliteit te beluisteren. Hij was dealer van het Japanse merk Luxman, een luxe hi-fi merk. In die tijd werd direct door de fabriek uitnodigd en maak er een grote reis naar Japan. Dat doet toch nog wat. Vleend door de Noordpool naar Japan en via Hongkong en Bangkok. Voor ons mem hier dat een dreige tijd. Ze wie 3 weken helemaal alleenig, voor het eerst sinds 1962. Thuis klonk uit de box de muziek van James Last, van Dire Straits, van James Last, van Pink Floyd en weg van James Last. En van de Duitse slagers van Udo Jürgens en Heino. Hoe vaak mem net zijn het, ken het bloed wat zefter, dat is net te tellen. De accordeon speelde er letter nog maar sporadisch, maar hij nam lessen op de dwarsfluit en er kwam een Hammond-orgel in huis, dat er aardig op spelen kon. Ik werd heel goed natuurlijk. Heute weer dus echt tiegerhandig. Hij kon van alles zelfs maatje en in een oor knutselen. Hij had eerst zijn eigen huis verbouwd en daarna, met hulp van vreun, de winkel in Haas bedrijfskleer maken. Het weer prachtig toen het kleer weer. En later had er nog 2 kampeerauto's zelfs bouwd. Een orengrote passie van his hart wie natuurfotografie. Je zag er een paar voorbeelden van op de foto's. Hij kon eindeloos foto's maken, vooral van vogels. En wij stien daar maar te wachten. Ik kan me mijn ongeduld van toen nog heel goed herinneren. Het wordt soms al heel erg lang. Mijn broer Reinder kwam bij Hoyt in de winkel te werken en ontwikkelde, kreeg Hoyt, een grote passie voor geluidsapparatuur. En hij was ik een talentvolle verkeerper en wie de beoogde opvolger. Mijn broer Reinder wie ik een talentvol keertser. Doet er als puber succes hier op de Friese keertsvelden, wie een Hoyt en mem er vaak bij om ervan te genieten. Het hoogtepunt wie natuurlijk Reinder zijn eerste prijs bij een van de wichtigste jaarlijkse partijen, de Freulepartij in Friendship in 1980. In 1983 besloot ik mijn vleugels uit te slaan en in Greens te studeren. Ik kreeg van huis uit alle help, zowel financieel als praktisch, bij de verhuizing derheen, maar toen ik na een jaar waarom kwam, omdat het net weer wat ik ervan verwachtte. Liek als een protomolie van zijn generatie wie hard net een praten. Doet de Reinder in 1986 verstoor, troch een motorongeluk, wie dat een groot dieptepunt in het leven van Hoyt en mem. Het wie een hele drege tijd. Weer een dieptepunt in het leven van mij en van Sonja. Dus Hoyt had toen 3 dagen lang op de slipkamer geriend. En doet er de begrafenis achter de reg hier, had er hem op het werk start en er nooit meer wat hoef zijn. Dat maakt het voor his mem net makkelijker. Maar ze binnen de dochter heen komen en het had de baan tussen de Hoyt en mem uiteindelijk wel versterken. Want ze hadden te jaren dienen. Dus Hoyt dus net een prater. En toen ik voor het eerst maar een vreun thuis kwam, dacht ik wel, hoe zal dit gaan? Er werd niet over zijn en daar wie ik nooit over praat. Maar doet Hoyt een gruts zijn zelfbouwde kampeerauto's zien liet, wist ik, het zit goed. Je bent er net nodig. Op zijn 65ste ging hij met pensioen. En wij waren bang dat er hem vervelen zou. En dat hij het net redden zou zonder werk. Maar neert wie minder weer. Hij voelde gauw zijn ritme van kuieren, knutselen, rappelskielen en bjentjesdoppen van mem. Het joeg hem ik alle tijd op s'nachts voor koffie aan te wippen bij Sonja en paken te wijzen van Merel en Timo.
de band van mijn zus. Na een lange drege tijd, na het versterren van Reiner, brachten de Berten van de bandsband weer volle vreugde in haar lippen en een nieuwe, prachtige invulling als Pakenbeppe. En het die mij goed om verlost te wezen van de zorgen van een eigen zaak. Ze maken lange reizen met de kampeerauto, vooral naar Oostenrijk en letterlijk Frankrijk. En Frankrijk, dat wordt hun levelingsland. Ze binnen morgen met mij naar Amerika, dat we vanuit New York naar het plakkenhuisje werken, jullie studeren hier. En naar Thailand en Cambodja, dat we onder oren terug Bangkok fietsten en ze op de olifanten jungle ingongen. En naar Italië, waar ik bij mem de Tour van Pisa beklommen heb. Wils hard onderstier te wachten, want hij viel hem die dag net helemaal goed. En daarna de koepel van de Dom van Florence, dat hart van u uitvleeg, omdat er de dag net goed verkroppen kon, dat we zonder hem de Tour van Pisa beklommen hien. Dat binnen voor mij tegen dierbare ondenkens. En door het boetenloon wat verder en wat zwier was, vonden ze haar vaste stek op een mooie restige camping in Drenthe. Dat we haar vaak opzochten. We maken mooie fietstochten in de omkrieten. Ze hebben ze jarenlang van elkaar en van het leven genoten. Maar nog voordat hij voor het eerst een niertumor kreeg, wie je al jaren te zien dat hij stadig gewoon onder dementeren weer. Dat maakt hem net alleen nog verjetelijker en afhankelijker van ons mem, maar ik zachter en leefdevoller en onhenkelijker. Het weer dus net alleen nog maar slim. Maar een relatie verloren. Ooit wie jeder altijd de rots in de broning voor zijn vrouw, maar nou wordt mem zijn rots in de broning. Maar dat hebben ze te jaren goed terugstaan. Bij alle drie kanten van het dementeren wie het mooi om te zien hoe het er soms vol bewondering en aanbidding onzeeg. En hoe het mem zei dat hij haar als een koningin behandelde. Hij zei dan wel vaak, wat bist u toch zo'n mooi wiefke. In 2023 kwam de ziekte weer om. Hij was er in meer dan 4 jaar al een keer voor opereren. Hij werd stadig onzwakker. Dus mem wou graag dat het thuis bleef. En ze had met hulp van een geweldige thuiszorg van het leersta een grote tawiering voor hem zorgen. Toen er uiteindelijk voor goed inslipte, wie dat in het bijwijzen van mem, Sonja en mij. Joert zorgen wij waarom op het leven van ons hart. Hij was een man die het voluit leven had, die een respectabele leeftijd bereikt had en meer dan 21 jaar lang leef en leed met ons mem deelt had. We zullen missen. Ons mem zullen nog het meeste missen. Hij zal ons best doen haar zo goed mogelijk te stiepjen. De dierbare ontenkens blijven en oors zijn er altijd nog de foto's. En zij blijft er voor altijd in ons hart en in ons holle bij ons.
Uit naam van de familie maak je hem al hartelijk dankzij van je komen joh en je mooi leven in deze dagen. We gaan nu op wij om jouw man, Jim Hyde, paken, familielid, vrienden en de warmgenoot naar het hoofd te begeleiden. Sepp Wiersma zal uitdrogen worden door de dragers en daarin volgen worden door zijn vrouw, Ben en paken, zei ze. Jim mag hier wachten tot ik weer omkom en Jim uitnodig je om aan te sluiten in een rouwstoet. Het is een eindje erin naar het hoofd dat je correct boeten het dwarp leidt. Van waar het te vier is om te rennen, die mag je eigen auto aansluiten, efter de stoet en kan naast het hoofd parkeren en dan aansluiten. Ook is de mogelijkheid om hier in het cirkel te blijven en te wachten tot wij weer omkomen. Als wij Sepp Wiersma in zijn graaf lijn hebben, is er een aankom van het aaskier en mij en mij weer volgen. Vrouw Wiersma, Ben en paken Cezes zelfs laatsten het hoofd verlitten. De familie nodigt je van harte uit om hier nog weer in het cirkel te komen van een kopje koffie en een kopje thee en elkaar te moedje. Maak je hem vrij om zodra als de muziek begint van het uitdragen, vast zoveel mogelijk steen te gaan en steen te blijven, want je hem uitnodigen worden om aan te sluiten en te volgen in de stoet. En dit alles graag uit respect voor de verstoornen in stilte te doen. De nacht is voorbij, de zinnen is vrij om heen te gaan. Als het de tijd, de morgen is de nacht om stil te staan. Leven wie vrouw, wacht je te lang, niet een keer. Wees maar niet bang, nee weer bang, het hoeft met meer. Zulk in die beginnen,
eens rennen zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou in besteen ondij. Lang wie het kort, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe dag. Kan net uit de rie, paar wat ik hier, wie zonder aan. Die de wie, het her dat ik hier, wie voor zijn. Mij aan dat jong, maar zelfs in dat vroeg, in op de naai. Leefde haar woon, van mensen boom, maar vogelvrij. De zulke tijd beginnen, dat ik net bij die ben. Je hoef ik van eens rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die hart, als du het doos met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou met besteen ondij. Lang wie het kort, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe dag. Lang wie het kort, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij.